Maandagmiddag werden de nieuwe Jeu de Boule banen in Holthees in gebruik genomen. En daarmee hebben de Jeu de Boulers een nieuwe plek gekregen. Het lag eerst op het schoolplein in Holthees en het lag vlakbij een glasbak. En daar konden ze geen kopje koffie drinken, was wat lastiger. En dan konden ze niet schuilen als het regende. Geen schade als de zon scheen. En hier hebben we hier alles. En zo'n Jeu de Boule baan, is er dan een speciaal iemand die dat dan komt openen? Ja, we hadden eigenlijk een opzetje. We zouden eigenlijk gaan voor de 3 Jeus. Jeu Jansen, Jeu Goemans en Jeu van de Winkel. Maar we hebben toch gekozen in goed overleg met de ouderen dat we gingen gaan voor Wim van Kempen. Die doet alles regelen rondom de Jeu de Boule. En Wim heeft al heel veel voor het dorp gedaan sowieso. Dus Wim gaat hem vandaag officieel zijn ballen gooien. Met deze open ik de baan dan. Ik zie hier allemaal gezellig wat seniorenmensen. Hoe is het in zo'n klein dorp? Is daar veel animo voor? Nou, we hebben 80 leden, dus qua aantal zitten we hartstikke goed. Nou, het valt niet tegen, het wordt alleen maar meer. Maar er vallen natuurlijk aan de bovenkant ook af, dat is helaas jammer, maar dat gebeurt er meermaal. Nee, we zijn dik tevreden met de leden die we hebben. Nou ja, goed, dat zijn altijd maar, zeg maar 50% wat meedoet. Ongeveer, verhoudingsgewijs is dat best wel veel, vinden wij zelf. En we hebben hier allerlei activiteiten. Dus, ja, wat ongeveer, wat kun je noemen? Wij doen hier rummiecuppen, we doen kaarten, biljarten, we doen fietsen, Jeu de Boule, we hebben kerstviering, we gaan regelmatig ergens een rondleiding doen. We gaan binnenkort naar het hippiecentrum in Kronenberg. Nou, we hebben het hele jaar door wat te doen, maar niet elke keer. Ja, en nu zijn ze samen soepen. Hè. Gaan ze met 40 man zijn ze nu aan het soepen. Dus niet met een Z, met een S. Goed luiden. En dus samen soepen. Henk heeft gekookt. Een heerlijke pompoenensoep heeft hij gemaakt. En dadelijk gaan ze kiezen. En de liefhebbers kunnen gaan Jeu de Boule straks. Hoe zit het met de toekomst? Nou, we hebben eigenlijk we merken wel dat de horeca heeft een beetje moeilijk is. Heel verrijdig geldt niet alleen voor Holthesmarkt, maar Pelgrimshuis is alleen maar tijdelijk open op de zondagen en op afspraak voor een groep als meer dan 30 man. Dus dat wordt voor sommige kleinere verenigingen al moeilijk om daar een stuk voor te reserveren. Trefpunt Holthes valt hetzelfde verhaal eigenlijk. En we zijn met een hele groepje bezig om te kijken wat een leuke plek was. Nou, uiteindelijk kwamen we hier uit. Hier hebben we parkeergelegenheid, we hebben natuur, we hebben sportvelden, we hebben Jeu de Boule baan. En we hebben eigenlijk alles wat we moeten hebben. En het is zo perfect als we hier een klein stuk konden aanbouwen om alle verenigingen goed te kunnen huisvesten. We merken nou dat het echt te klein wordt. We staan nu op een stukje grond dat is van het Gilde, want die hebben daar de schietpaden en die kunnen ook weer makkelijk hier binnen een dingetje doen. Dus als we het hier kunnen lanceren, dan is iedereen hartstikke tevreden. En we zijn al redelijk ver met de gesprekken tenminste ambtelijk, met beide gemeentes. We hebben natuurlijk 2 gemeentes, 2 provincies, een beetje lastig af en toe. Maar die pakken het heel sportief op en ik hoop dat de werkgroep Gemeenschapshuis dat dit jaar krijgt rondgetikt.